t-shirt te maken, dan mogen we ook de linkerhand die op de broeken. Als veel voor even weten wie dat vult, absoluut weet het zeker. Nou, die hangt hier heel mooi. Vanuit wordt trouwens allemaal een hand in de doek. Wat ik alleen zeg, hier in de pien, hier de hand naar de boom. Maar ik zeg, tot in de pien, naar de rug of naar de knie of naar de pien, denk ik, die als hoe wie het ging.